We zijn hier in de Zwijgermieden, om precies te wijzen in de Zwijgermieden Zuid. Dat ligt ten noorden van de Westerijn. Dit is een gebied van 54 hectare groot. Het bestaat voor 1 trede uit water en rietmoeras. En 2 trede is al je belommerde gasland. We zijn hier 2 keer in de week. Ben we hier op jontijd, op tienjestje en op tongestje. Mijn man of 3, omdat we de groep net te groot hebben om net te vol te verstoren. En dan doen we inventarisatiewerk. We gaan bij de eerste deel die we al groen hebben. We markeren nieuwe nesten, we inventariseren breedperen van vogels. Hier hebben we nog een twaken van een liepje. Dit wie is een broertje, de beste 2 eikens missen er bij wij. Mogelijk per deer, dat zou ik best kennen. Ja, de eikens lezen net met de punt 900 a, dus ja, ik vermoed dat de liep het nestje verlitten had. Ja? Hier leidt een slop in een nestje, heel mooi verstoppen in de goorte. Heel mooi onder de dons, alleen nog ja, wat is hier gebeurd? Dit nestje is ook al perdeerd. Als je de aaien bestikken, dan lees ik wat aaien om het nest heen. Dat ja, het sneuvelt ook wel eens wat, net alles wordt groot. Dat is natuurlijk ook de natuur, maar ja, als vogelwachtsjoggel die hebben dat alles ook nog vanzelf. Maar dat is net altijd zo. En zo ben we hier bezig. Meestal, we hebben goed contact met de beheerder, Staatsbosbeheer. Of het water wat verhegen wil, het waterpeil, dat alles wat verdroegert. De laatste tijd had behoorlijk droog geweest. En dan zetten we het peil wat hoger, centimeter of 10. Worden alle gwatten weer ook wat breder. De jonge vogels en oude vogels die gaan volle meer fretten, zodat ze beter groeien kunnen. Ja.